nog brakkus. Nee, dit is, hoe heet zij? Hoe heet je ook weer? Soendos. Soendos! Ja. Wat is hier gaande? Ja, weet ik veel. Vertel jij maar. Jij staat hier. Wat gaan jullie doen vanavond dan? We gaan met maximaal 3 man een feestje houden. Jullie gaan ook mee naar het feestje. Ja. Zijn jullie setje? Of is het meer gewoon huisgenoten? Huisgenoten. Ik weet ook niet wie zijn. Ik wil ook wel een setje zijn, maar dat wil zij niet. Nee? Ja, we hebben het al heel vaak over gehad. Maar... Het bezielt jou. Moet je kijken. Ja, daarom. Ja. Ik vind het ook wel een beetje balen. Maar... Ja. Weet je, je moet niet te hoog grijpen, toch? Nou, maar ga je vanavond er werk van maken, of oh niet? Ja, dat sowieso. Ja, wat is je tactiek dan? Kijk, ik slaap sowieso al met haar in één bed. Dus heel veel tactiek zit er niet meer aan. Oh, gewoon veel alcohol in gieten en dan maar hopen dat ze de ogen dicht houdt. Ja, ja, ja. Nee. Succes vanavond. Ja. Ik stuur wel een DM als het succesvol is. Kijk, daar begint het al, ja. Okay, ja, kijk, daar begint het al, hè. Succes, hè. Veel plezier. Dag. Ja, love you too. Zoendos. Talking profits. They cannot work it out. Hey. Hey, hoi. Wat ben je aan het doen? We zijn garo gaan. Ja, we zijn lekker aan het raven. In een illegaal feest. Nou, illegaal, ja. Tegenwoordig voelt het alsof je Pablo Escobar bent. Ja. Dat je een kilo cocaïne naar Nederland smokkelt. Ja. Mag ik even komen kijken? Kom binnen. Zeker, kom binnen. Gezellig. Dat jij in Enschede bent, zeg, had ik nooit verwacht. Dat Pablo Escobar in Enschede is. Hey, hoi. Raven, hoi. Kom verder. Hoe heet jij? Ik heet Jamal. Maar hebben mensen daar geen last van, hoor, van jouw reef? Ik heb met de buren een goed overleg. Ja? Hey, hallo. Hoe is het? Nou ja, nu een stukje beter. Ja, hè? Dat dacht ik al. Dat moet ook haast wel. Oh, hallo. Oh, lekker. Dat is gewoon een mini reef, Jamal. Lekker. Enschede heeft het dan. Oh ja? Ja. Weet je, kijk, als je kijkt naar de buitenwereld, hoe het is. Ja. Hoe het nu gesloten is, voelt dit echt gewoon zo free. Maar jij woont hier dus? Ik woon hier. En jij organiseert regelmatig feesten dan, begrijp ik? Soms is het kleinschalig, soms is het wat groter. Het is nu wat kleinschaliger omdat we wat banger zijn voor de COVID. Als die COVID-regulatie nu hadden geweest, hadden we 200-300 mensen gehad. In dit huis niet, toch? Nee, niet. Hadden we een locatie gehad, midden in een woonwijk. Is dit iets waar je geld aan verdient of wat is het idee? Ik ga eerlijk zeggen, geld is een no-go. Het is gratis. Drinken is gratis. Binnenkomen is gratis. Iedereen kan wat in de pot flikken. Moet jij dan morgenochtend vroeger je bed uit voor een baan? Ik heb helaas iets waardoor ik niet kan werken. En... Wat dan? Ik heb kanker helaas. Je hebt kanker? ja, leukemie. Dat is mijn story. Leukemie. En ik ben al 4,5 jaar mee bezig. Blijkbaar is chemo the truth. Ik heb plantaardige diëten geprobeerd. Ik heb geprobeerd wat op de internet stond. Hey, je moet dit proberen, maar het werkt niet. Chemo is gewoon de shit. Dat moet je gaan doen nu? Of doe je dat al? Ja, ik doe immuuntherapie. Ja? Ja, kanker, sorry. Je hoort niet zo vaak van mensen dat als ze dan ziek zijn, dat ze dan gewoon doorgaan met party of zo. Heel veel mensen denken, ik heb kanker. Ik moet met kanker dealen. Nee, ik deal niet met kanker. Kanker komt in mijn leven. Het moet een plekje vinden, maar er is geen plek voor. Ik heb geen plek voor mijn kanker. Als ik binnen moet zitten en het nieuws moet kijken en moet zeggen, nee, dan ga ik dood. Ja. Was ik al dood. Ja. Ik wil techno maken, dat is mijn passie. En zo is dit gekomen, want zonder techno uitlaten ben ik niemand. Heel die energie zonder deze voelen. Zo. Veel mensen denken ook dat ik zuip en dat ik drink en dat ik veel op me neem. Maar op zich, als ik een biertje drink of 2 biertjes drink, dan moet ik 1,5 liter water voor drinken. Ja. Ik weet gewoon, 4 biertjes, een litertje water, nog een litertje water, even een paar tomaatjes en een komkommertje. Dan ben ik weer wie ik ben morgen vroeg. En tot hoe laat gaat dit feest door dan vanavond? Ik denk, als de zon opkomt, dan zeggen we hallo zon.